u vragen of u ervaring heeft met hersenletsel? Je ziet wel mensen in de omgeving natuurlijk die dat hebben. Zou je zelf willen ervaren hoe het is om een lichamelijke verandering te hebben door hersenletsel? Dat is lastiger, hè? Oma doet altijd met deze hand. En dan, moet oma het één keer met deze hand doen. Dat is wel een beetje lastig. Oeps. Oma die gaat ook helemaal scheef, zie je dat? Kun jij me helpen? Je hebt wel hulp nodig, hè, Lex? We kunnen geen van tweeën alleen. Hè? Degene die geen hersenlessen doet alles automatisch. En hier moet je bij nadenken, je moet... Het is gewoon veel moeilijker. Ja.